Welkom. Ik zit hier aan tafel met twee heren die voor mij wel bekend zijn, maar voor je waarschijnlijk net. Emeritus predikant Henk-Jan de Groot en Wim Been. En je zit hier voor iets. Ik begreep nog correct van die al dat al sinds 2014, 2013 annex maar best, Wim. Ja. Wereldlichtjesdag. Wereldlichtjesdag, ja. Nou, vertel eens daar eens even wat over, want ik denk dat een heel soort gasten misschien dat net jij. Nee, dat denk ik ook. Wereldlichtjesdag is een bijeenkomst ter nagedicht aan Bern. Bern die overleden binnen. Voor de geboorte, tijdens de geboorte of na de geboorte. Dus gewoon als Bern overleden binnen. En elke snij, de tweede snij in december, herdenken we deze Bern. Aha. En dat doen we inderdaad door een bijeenkomst te organiseren, één keer in het jaar. En lichtjes om te steken voor alle Bern met hun namen erbij. En die worden namen dan ik neemt. Ja, alle namen werden neemt en de mensen zelf steken en kerst gewoon. Ja. Het idee achter Wereldlichtjesdag, want het zei er al, Wereldlichtjesdag, is dat er om zo'n hoe de jongens, hoe de hele wereld een luchtje voor Bern ondersteunen wordt. Zodat een golf van licht, hoe de hele wereld weer door het tijdsverschil wat er is. Ja, en dat wordt in de hele wereld. En waar komt dat initiatief bij? Is dat het is betocht in Amerika. Ja. Die binnen mee starten. En dat had zich eigenlijk inderdaad als een vlek over de wereld gebracht. En iedereen had het initiatief oppakt. Want het is een belangeloos. En het wordt vooral dien door mensen die inderdaad, helaas de ervaring deskundig is. Inderdaad, als het gaat om het verlies van een baan. Ja. Dus we gaan burg met een groep ouders die het helaas meemaken. Die binnen bij elkaar kwamen en zeiden van dit willen we graag in burg met omstreken willen we dit organiseren. Oké, dus een heel mooi initiatief, maar wel een ik wil om het maar heftig is net het goede woord. Maar het is altijd wel een zware lading. Dat wel. Ja, en dit stiert van het hier, de donkerte. Ja, en dat is het denk ik, omdat het inderdaad in december het is dus donker, mensen kunnen ziekje licht, binnen de momenten van stilte en van herinnering. Ja, en dan is het mooi inderdaad dat er een bijeenkomst is voor ouders om het verdriet wat er altijd bleef inderdaad samen te delen. Want dat is echt belangrijk om het samen te herdenken. En Henk-Jan, jij begeleidt zo'n avond of heb jij daar een rol? Wat is jouw rol daarin? Of? Ja, mijn rol is dat ik die avond begeleid. Of leid eigenlijk. Hè. Dat is eigenlijk gewoon een kwestie van een inleiding houden. Hè. Wat is Wereldlichtjesdag? Het bijzondere van Wereldlichtjesdag vind ik ook is dat als je wanneer een vrouw haar man verliest, zeg maar, dan noemen we haar een weduwe. En wanneer een man zijn vrouw verliest, dan noemen we hem een weduwnaar. En wanneer een kind zijn ouders verliest, noemen we hem of haar een wees. Maar er is geen woord dat beschrijft hoe het moet zijn om een kind te verliezen. Nee. En daarmee leiden we eigenlijk steeds deze avond in. En hou ik het dan voor de rest in de gaten hoe het loopt. Het is een afwisseling van gedichtjes, maar ook soms een verhaal dat ik dan meestal lees. Een spiegelverhaal, een metafoor, wat gaat over rouwen en verdriet. Wat Wim terecht zei, dat is dat het initiatief ooit in Amerika is begonnen. In 2007 in Nederland. En het lied Precious Child, dat zal ook in Amerika ontstaan zijn. Dat is speciaal geschreven voor de Wereldlichtjesdag. En dat krijgt dus ook altijd een plek in de bijeenkomst. Ja, oké. En ik zag ook dat er een kunstwerk is. Dus hebben jullie daar ook wat van meegekregen? Altijd hier, een beeld? Nou, het stond er op de website... van Wereldlichtjesdag. Van Wereldlichtjesdag, ja. Dus het is in hoeveel mensen... is het een grote groep mensen die erop afkomt? Of? Nee, elk jaar hebben we ongeveer tussen de 50 en 60 mensen die langskomen. En dat zijn... want de bijeenkomst is voor iedereen. Dus het is voor ouders, maar ook voor broers en zussen. Ja. En die zijn ook onderdeel van het gezin. Maar ook pakenbeppers, opa oma's, vrienden, buurtgenoten... want iedereen voelt het verlies. Dus iedereen is welkom bij de bijeenkomst. En heb je ook het idee dat het in deze tijd toch iets meer
toch hoe zou je dat nou, hoe kan ik dat mooi zeggen, dat het iets meer bewuste aandacht voor is dan vroeger? Of? Ja, het is zo dat mensen die kunnen nou hebben meer ruimte inderdaad om het rouwproces ook te doen. Vroeger was er natuurlijk geen ruimte en werd er anders mee omgegaan met als een kind ook komt overlijden. Soms niet eens een naam, soms ergens begraven op een begraafplaats, zonder dat mensen wisten waar het kind lag. En dat verdriet, dat zit nog steeds in mensen en dat blijft ook in mensen. Ja. En die willen dat graag nog een plekje geven. En dat zie je dan ook dat die mensen inderdaad ook bij de bijeenkomst komen, omdat ze dan eindelijk hun verdriet zichtbaar mogen maken en kunnen maken. Ja. En ook een kaarsje en soms wel of niet een naam zelfs kunnen noemen. Want volgens mij is het vrij recent ook dat je het kind aan kunt geven, hè, met naam. En dat je dat is nog niet zo lang. Nee, en vooral inderdaad het kind wat voor de geboorte komt te overlijden inderdaad. En ook tijdens de geboorte dat je het kind gewoon nog kan aangeven en dat het wordt geregistreerd. En dat is voor ouders dat gewoon heel belangrijk. Want je kind heeft een naam. En als het niet ergens staat en je noemt het niet, dan blijft het alleen maar bij jou. Ja. Heb je ook het idee of heb ik het idee dat mensen de bank voor binnen, de omgeving, dus dat het daar toch een beetje... Ja, voor de omjouwing is het gewoon heel lastig, want wat maar steeds, wat maar net steeds. En mensen binnen heel erg, dan krijg je weer de geëikte dingetjes. Maar mensen vinden dat heel lastig. Alleen er is wel zo dat, zoals ik het ervaren heb, van een schouderklopje is ik nog. Of even vreemd van hoe gaat het nou? En of het nou een weeklijn is of 2 uur of 3 uur is, jou het oordacht. Beneem het gewoon, hoe moeilijk het ook is. Ik snap dat het voor de moedwereld gewoon heel lastig is, maar de mensen hebben hard nodig. Ja, meesten doen natuurlijk, als hier niet rouw is, er soms hele gekke dingen vanzelf. Ja. Dus dan, maar dat leerst. Dat wist dat soms een opmerking, denk van dat hier net hoeft. Maar maar de mensen zijn er dan wel mee bezig. Ja, en toen ik nou dan precies van, toen ik je vieringen of eromheen, als gezin? Of? Ja, het bleef altijd ze bleef bij onze dochter, Janieke inderdaad, die is in 2000 overleden. En ze bleef altijd onderdeel van het gezin. Dus we gaan gewoon een gedenktafeltje, daar zit ze op, met foto's en haar kerstjes. Dus ze is tijdens de geboorte is overleden, dus ze waren in en die. En dan ben ik mensen die hebben een berfelen door een ongeluk of de ziekte, wat dan ook. Dan. En een geboortedij en een sterfdij natuurlijk. Het bleef onderdeel van het gezin. En wat altijd wel een beetje lastig is, en dat is ik naar boetetas soms van, mensen vragen heel vaak, hoeveel ben je haar staan? En, en dan zit het altijd inderdaad een beetje voor jezelf in de knel. En dan heb ik nog steeds inderdaad van, ik had er 3 ben. Ik had 1 zoon en 2 dochters. Ja, maar soms zei ze van, ik had 2 ben. Ik had 2 levende ben. Ja, en dat maakt het dus wel eens moeilijk. En maar zij best inderdaad altijd wel mee bezig. Ja, dat is ik inderdaad. En dan, daar is ik net zo voor, de kind net zo voor, Ja, dat is altijd wel... En de boetewereld, want haast net altijd de energie en de behoefte om dan het te nemen. Want het jouwt altijd weer voor jezelf, jouwt het een energielek. Maar dat is altijd wel de beste, continu zelf mee. Want worstelen soms bent. Ja. En ik zei van ik had 2 ben, toch ik mijn dochter te kwart. Zei ik 3 ben, dan had ik meestal dat mijn persoon aan de oren komt het moeilijk vindt van hoe moet ik hiermee omgaan? Ja. Dan krijg je weer een hele oor gesprek soms. Ja, dat ging me. Ik zo bij Helsingborg een zoon en dochter. En dan zeggen mensen, hier toch daar zwan, maar dat is een hele oren context, hè? Dus dat is nog wel te lezen. Maar dan zoals dat mensen inderdaad even twijfelen van hoe moet ik hiermee omgaan? Ja. Maar ik begreep wel, probeer er net omheen te rennen. Nee, dat wordt het alleen nog maar minder. Ik zag ook levend verlies. Ken je de term dat je zeg maar een kind wat verdwenen is? En dat las ik ook. Dus dat mensen... Ik heb wat nieuwe termen gelezen die ik nog niet kende. Maar het is bij de kerk. Of op de begraafplaats. Maar ik neem aan dat het ecumenisch is. Dat iedereen welkom is. Of... Ja, sterker nog, het is zo dat we doen het in de Kruiskerk. En de Kruiskerk is natuurlijk een hele mooie kerk met een hele mooie sfeer.
om zoiets te doen en de lichtjes aan te steken. Maar het principe van Wereldlichtjesdag is dat het niet alleen is voor mensen die gelovig zijn of naar de kerk gaan, maar ook voor mensen die niet gelovig zijn en alle mensen die er wat tussenin zijn, gelovig, niet gelovig. Iedereen is gewoon welkom. Dat betekent ook dat het niet een expliciet, laten we zeggen, christelijke viering is, maar de gedichten en ook de verhalen die zijn voor iedereen mee te beleven. En daar denken we dan iedere keer wel om. En natuurlijk zijn er soms wel gedichten waarin verwezen wordt naar de hemel of iets dergelijks. Dat kan natuurlijk best. Maar over het algemeen is het een bijeenkomst waarin gelovigen en niet-gelovigen zich wel bij moeten voelen. Ja. Volgens mij staat er op een begraafplaats tegenwoordig ook een monument. Of een herdenkingsteken. We kennen meestal dat op de begraafplaatsen wist je dat ongeveer. Ik weet, er is natuurlijk ook een treersplak, maar dit is speciaal voor de BN volgens mij. Ja, het is, denk ik, vorig jaar inderdaad hebben wij inzet van meerdere mensen. Nou, toch van, we willen echt de BN die net een plakje hebben, net een naam houden. Of die inderdaad ergens binnen, we hebben net weer de Westen binnen. Een plakje te Jan, en dat leidt precies inderdaad achter de kerk, leidt het met een monument. Dat mensen echt daar naar taak kennen voor hun eigen verlies. Ja. En dat maakt het wel mooi dat inderdaad dat die ruimte er is vanuit het dorp, vanuit de gemeente, de kerken, dat daar aandacht voor is, omdat die mensen inderdaad. Want het is zo belangrijk om ergens naar dat te kennen. Ja. Even dat plakje van rust. Dat stilteplakje is natuurlijk iets moois. En dat ben juist de liedste dingetje wat voor dit mensen heel belangrijk is. Ja. Ja, en ik denk dat het belangrijk is dat je rituelen dat net al je samar er is en noem maar weer verder. En dat die vroeger natuurlijk heel botsa. Ja, dan wie het inderdaad echt van dit is het en toch. En we hadden het meer wat we er net over dan is het verdriet er net. Nee. Maar het verdriet zit er, zolang mensen leven zit het verdriet. En dat merk je inderdaad ook om mensen die hoorden worden van er is altijd één ding waar ze nog hoe beginnen. En dat is het verlies van hun eigen baan. Ja. Dat is altijd de laatste waar ze dan over hebben. Ja. Dat was inderdaad met name zo bij de doodgeboren kindjes. Hè? Dat praat ik over 50, 60 jaren. Jaren van wederopbouw. Van niet piepen, we moeten door. Verder gaan. Niet te veel emotie. Dat heeft soms wel voor psychische problemen gezorgd bij moeders. Kind werd ook weggehaald. Hè? Ja. En dat is dus, afgezien van Wereldlichtjesdag, wel iets wat in de afgelopen tijd wel beter is geworden. Dat de ouders daar veel meer aandacht aan besteden en het een naam geven. Het kindje mag even bij de moeder zijn. Soms wordt het in een mandje gelegd. Maar het heeft een plek, het heeft een naam. En inderdaad, dus een aantal jaren geleden, ik dacht in 2021 of zo, werden ouders van al veel eerder doodgeboren kindjes ook in de gelegenheid gesteld om dat kind met een naam aan te geven. En dat is een hele goede zaak. Ja, het is een pittig onderwerp om de uitzending mee te starten. Ja. Maar wel heel belangrijk dat het ook benoemd wordt en dat de namen genoemd worden. Het is Wereldlichtjesdag in Burgum. Ja. Is op zondag 14 december. Het is bij de Kruiskerk in Burgum. De inloop is 6:15 en de starten om 7 uur. Iedereen is welkom. Het is in de Kruiskerk, maar het is voor iedereen die zich verbonden voelt, die graag daar naartoe wil en die is welkom. Ja. Ja. En mocht er weer nog wat weten, dan is volgens mij Wereldlichtjesdag Burgum. En dan kom je ook op de... Nou, vind je de gegevens. Dan vind je de gegevens. Sterkte de komende weken. En bij Wereldlichtjesdag Wim Been en Henk Jan. Dankjewel.